In heel Nederland en dus ook in Kerkrade is deze week de Week tegen Eenzaamheid van start gegaan. Met koffie, vlaai en gesprekken in de ontmoetingsbus op de Patronaatstraat. Deze mobiele huiskamer van het Leger des Heils brengt ontmoeting naar je toe. Elke week opnieuw. Gedurende de actieweek barst Kerkrade van de initiatieven. Van creatieve workshops tot gezamenlijke lunches, allemaal gericht op verbinding. Nee, wij hebben echt onze eigen activiteit, laten we zeggen, onderdeel in het plan van de Week tegen Eenzaamheid. En het is mooi om te horen dat er 36 actieven zijn deze week en dat wij daar onderdeel van mogen zijn. Want ik denk dat we op de gebieden van eenzaamheid een aantal dingen tegenkomen. Eén is de sociale eenzaamheid. Dat zien we natuurlijk bij bezoekers in onze bus. Mensen die gewoon weinig sociaal netwerk hebben. En de bus zorgt ervoor, bijvoorbeeld op deze locatie, dat mensen echt ook vriendschappen met elkaar hebben gekregen. Dus dat is echt heel mooi om te zien, die ontwikkeling. Emotionele eenzaamheid komen we tegen. Mensen die bijvoorbeeld een partner, een geliefde verloren zijn. Dus ook in rouw zitten. Maar hier toch eigenlijk daar ook een plek hebben om daarover te praten. En op die manier proberen we ook een steentje bij te dragen. En we merken dat het mooi is dat mensen, ongeacht of ze nou geloven of niet, op deze plek, laten we zeggen, dit soort gesprekken wel plaats kunnen vinden. De mensen die hier komen, die zijn niet schuw. Die komen altijd lekker binnen en zeggen van fijn dat we er weer mogen zijn, dat ze niet ziek zijn of weet ik wat. Maar ja, dat is het eigenlijk ook. En we zitten te praten en vandaag is er natuurlijk lekker een kopje koffie met vla. En dat is bijzonder dat van de gemeente ook uit kan komen. Maar dat is altijd fijn en de mensen zijn altijd positief. Dus dat is gewoon fijn om te horen. Kijk, en als de mensen echt positief of negatief zijn, dan wordt er met de mensen gepraat van het kan ook anders. Kijk, er zijn ook wel eens mensen die echt bedroefd zijn of weet ik wat. En dan gaan we daarmee praten. Dat het ook anders kan, dat ze ook vrij en blij mogen zijn. Ik zeg altijd, wees blij in de Heer en zing verheugd. Vrouwen bijvoorbeeld, die komen dan lekker voor een paar kleren uit te zoeken. Maar als ze niks kunnen vinden, dan verwijs ik ze meestal door naar de Hertogenlaan bij Enne in de winkel, een ontmoetingswinkel. En daar is gigantisch veel kleding, dus daar kunnen ze een hoop uitzoeken en ook voor leuke prijzen. Ja, ik zie het wel even te weinig voorbij komen op de tv als het dan over eenzaamheid gaat. En dan heb je, zeggen ze altijd, eigenlijk meestal de ouderen, maar de jongvolwassenen, die zie ik dan heel weinig of bijna nooit voorbij komen. Maar ik denk wel dat ze er meer betrokken bij kunnen worden. Want ik zie ook heel weinig jongeren in ieder geval op straat overdag, zeg maar, zodat er wel iets wordt gedaan. En ik snap ook dat het heel veel moeite kost, maar toch iets meer voor de jongeren ook. Als alle mensen op aarde nu eens hand in hand tezamen gaan, heeft het leven veel meer waarde. Zal er vrede op aarde ontstaan. Nou, dit is eigenlijk ontstaan doordat ik dus bij de beste keer in de bus kwam van het Leger des Heils. En ik zat daar en ik zei zo, wat jullie hier nou doen, had ik eigenlijk al jaren geleden willen doen bij mij thuis. Maar ja, ik kan dat niet organiseren. Ja, en toen heeft het Leger des Heils iemand gezegd van, mag ik met u meelopen? Ik wil wel eens even bij u kijken. Nou, die is hier gekeken en ja, zijn ogen die vielen wijd open. En toen zei hij van, god, wat is hier mooi en we willen u wel helpen. Ik wil het wel eens navragen aan de leiding. Want we hebben hier al eens eerder een opening gehad met het Leger des Heils dan. Die heeft het ook 2 jaar dus met de koffie, thee en de suiker gefinancierd. En voor de soep zorgde ik dan zelf en voor het mozaïek. En zo is het eigenlijk ontstaan. En de mensen die dat graag zouden willen, kunnen hier dan ook leren mozaïeken. En dat leer ik ze ook. Dat is dan ook bij de eerste 2 stukken die ze maken gratis. En daarbuiten moet ik dus echt wel een vergoeding vragen voor de materialen.